Jullie we gaan nou ons bij elkaar komen. Voor een lekker aard, voor een lekker vissen, nou lekker wat op je braai. En die nametjes moet lekker zachtjes daar. Lekker in die milde, zachte, milde rien. Ja pa, things in prijs. What a beautiful fire here. We still have it started here. Daybase wood is in the cutting. Jullie Kaza man. Yes, I. Ja, voor de vassen. Ja, dit is de oilbase niet, hè? Ja, ene vast ook maar droog maken ook. Dan zit hij op je vast. Die natte zo, toch niet vast is. Dan moet je koek vasten met Beautiful. This is only the start. And I can't wait for the middle and the finish. The middle and the finish is very important. Hij kan dat zo opzetten. Hij had lang pakken. Goed, hij is gewoon. Patatas ook op pad, warela's, pataten snoek en galjoenvis. Pataten galjoenvis. Ik kan lachen. Chakal. Nyang, smeren bitches. Yes. Wie? Hij kan eens van die pijpen hebben, nee. Hij kan eens net pijpen, jong. Net pijpen was wat. Was gewoon een één pijp aan de land trek. Galjoen, braai. Jullie, zo lekker. Als hulle nog jong, hulle zoek nog eens zien, say you know. Weitel. Galjoen op zijn beste pa. Jullie, galjoen kennis. Smileys. Jullie, ja, Rastafari. Zo zijn, weet ons. Ik denk als ik hem nader gaan brengen, jullie gaan ruiken. Hoe ruikt het? Maar het ruikt voor jou tasten maar voor is. Ja. Jullie, Lord blessings. In job blessings, you know. Kaza man, he's back. Yeah, it's quality. Quality say man, eh? Quantity is quality. Quantity. Ja, daarbij houdt het maar salut man. Day by day, so provide us nice wood for the fire, for the nice fish. Beautiful Rasta man, you know. That's how we roll. Was het ook bij hem te zien, man. En daarmee sta ik terug. Jullie, ja, Rastafari. Yes, you need a Gideon boot in your khaki suit tonight. Ooh, sprinkle the lemon and the lime, you know. Yeah, nah. Yeah, kayo. Yes, how we roll. Beautiful foods for creational Ital, you know. Ital. I got a Gideon boot and my Ital suit. Jullie, Ital suit, my man. Man, hard to beg met die Ital suit. Jullie, en daar komt een number nou, wat je dan? That's number 2 number. Jullie. Woo! Yeah, man. Here we go. Bam. Nou is hij blij. Nou is hij blij. Yes, the numbers must see, man. Here we go. Rastafari eat fish on the braai like this. Nou. Like this, like that, like this, like this. That's how we roll. Uprise and Company and China and Kapiela. Zo zit. Hij dan zat vast. This is our dipping sauce, you know. That's always need dipping sauce in the system. That's how we do it. Number 1, number 2. Yeah. Dat zo. 3. Tjie. Dat tjie. Ik denk lekker met Roma. Yes, I dip to the twist and triangle. Alles ja, was met chopper dip, ne? Want zo is je zeker in de dip. Dat gaat al hier. Yo.
Ik zit weer nou aan de niet kan weten die zat meer dan zit ik aan. Dit zou weer al. Vamos klaar maken met pasok kami bro. Siekat op de rooster uprise en die wat ik ken nie. The boys is back. Totally light in the infection. Siekat op een stok. Ja. Jelia is welkom ons deur pa. Dankie Here. Ons het iets gemeet en ons kan nou soorte voortgaan met die wat ons het. Dankie Here. Ons het iets vir die pens, weer eens iets vir die magisch om voor te wees wat dit scenery van die see is. Denk en life praise Lord. Jelia. Siekat op een stok. Sapi. Wat ik report bro. Ja. Lord is great. Ja. Als je recht bij willen. Beautiful. That's so man. This is how Ja. Beautiful. Rasta food. Rasta drink. Ja man. Maar regel hoor man. It wasn't real. That's how we eat as doodstil. Was his creation time. The Itel Ionites. Huh? Rastafari, thank you Lord for this nice beautiful Itel we prepared here. Thank you Lord, respect. Ja, Rastafari. Galjoen, siekat op een stok, patat, in je lemoen. What you need more Ionites. Huh? Beautiful food here. Let's kill mensen op en dan word je Itel. Get inside. Yes. Dat is die nou weer. Zeker op een stok. En dat is Itel. Get inside, meneer. Sisters. So as you want to join, you're more than welcome. Sit us in, sit us gewoon Jalan. Fresh out. Garden root system, you know. No far away things. One day we're gonna go far away, but for now we are not gonna be stay right here. Everything is rak. I dang rak on the rip. Piad. In. Piad. Don't never let us down. Klapper to the best of the best. Fresh as that can be. Eli. Cause a man will sing you. Never let us down. Eli. You're the best guest to carry what? Why oh why? We can carry oysters, yeah man. Yeah. No, for playing that I was fishing high. Oh, here we go. Where we decide? For praising Jah, I'm feeling glad. Yeah. Ja. Je laas kraai, de oesters kraai. Cause why I said for Annie op een roosterbraai. I didn't know they're gonna be like this tonight, you know. That's how we roll. Next level shit. That's why my channel is named Duggies Next Level Shit. Yeah, we do it different. That's how we roll. Yaga yo Rasta man, Duggie. Yaga yo Gaza man. Since associate. Speaker man, what is this all in here? Water, bitter sili. Paper, sirloin. Beautiful. Yeah, you hear it from the man himself. And I am Dana Yaga in the boys is back article. Take it from there. Put it there. Go back there.
And you make a slice little, but it's alright. I thought it's fucking up also. Empty. Look there, that one's empty. There you bring the empty one. Top lop is empty, my man. man. Rooster up, meneer. You only live once. Ja, het is een gaarrooster. Oh, gaarrooster. Ja, je gaarrooster op je rooster kolen, jelle. Nazi's van nazi's en Roeienboogland. Check it out, dit zou hier hoor. Put a little bit of gum in there. Beautiful, Rastaman. Ja, en zullen uit van hulle maaf tot naby hulle pa. I follow you where you go, my man. Excellent. Really, Kazaman is going down to action, you know. Going up, going one. What? Is er maar een deksel worden? Yo, mano. Ben je niet? Je bent mij? Je bent mij, joh. Quite alright. Ja, zet ons aan. Free promo. Ja, ga joh. Stop. Start going. Laat me zeggen,